Goedenavond, zaterdag 2 oktober. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Goedenavond. Het was zondagavond, 9:30 zo, wordt er gebeld. Mevrouw, over mijn bankrekening. En dan wilden ze het een en ander weten. En ik zeg, wat wil u? Ik zeg, de boel bedonderen. En ik heb neergelegd. Mevrouw Slabbekoorn, het zoveelste slachtoffer van een poging tot telefonische bankfraude. Ze hoort het zo vaak om zich heen dat ze ouderen wil waarschuwen. Dat doe ik omdat ik verschillende mensen panisch zijn. Die ook lastig gevallen zijn. Het werkt weken door bij de mensen die angst. Onder de ouderen is het ook gesprek van de dag? Ja, je hoort het toch regelmatig en in allerlei vormen. En ook de angst wat er onder de mensen zit. Je hele leven zit in de war, een aantal weken. En toch een stuk bedreiging. Vandaar dat ik dat eigenlijk ook doe. Ik kan niet anders zeggen, help of schud ze wakker. We tellen bijvoorbeeld iets meer dan 1000 graspiepers, een paar duizend spreeuwen. Ook een boomleeuwerik, nog een late wespendief. We hadden net een sperwer over zee. In Breskes gingen vogelspotters vandaag de hoort op om trekvogels te tellen in het kader van Euro Birdwatch. En dat is niet alleen voor de lol. Als je dat precies weet, en we doen dat op heel veel plaatsen tegelijk, dan weten we ook in Nederland hoe de trekbanen lopen. Nou ja, je weet, we hebben wel eens discussie waar windmolens moeten komen bijvoorbeeld, of dat soort zaken. Nou, dan is het belangrijk dat er gewoon gegevensmateriaal is. Waar kunnen we nou beter die windmolens zetten waar toch wind is en geen vogels vliegen en andersom. Maar naast belangrijk blijft het ook vooral heel indrukwekkend. Het is natuurlijk toch de verwondering dat elk jaar die fantastische route maakt. Met of zonder corona, dat doen ze gewoon. En ze vliegen sommigen van echt Siberië tot in Zuid-Afrika. Over zee, over bergen, noem maar op. Ondanks alles doen ze dat elk jaar. Nou, dat is gewoon een fantastisch fenomeen natuurlijk. Alle aantallen worden verzameld door de organisatie Trektellen. Moeten we nog aftellen? 3, 2, 1, knip. Op het Stadhuisplein in Vlissingen is vanmorgen een tentoonstelling geopend over 70 jaar Molukkers in Nederland. Het gaat om een tentoonstelling die 3 jaar door het land gaat reizen. De tentoonstelling kwam naar Vlissingen in samenspraak met de stichting Samenwerking Vlissingen-Ambon. Kijk, ik loop nu al 70 jaar mee, maar heel veel jonge mensen, laat ik zeggen jonger dan 50 jaar, die kennen dat niet meer. De ouderen wel natuurlijk, want die hebben ons meegemaakt. Zijn 17-jarige kleindochter Mirte is het daar van harte mee eens. Ja, wij moeten het natuurlijk later gaan voortzetten. En dat het ook goed is dat de Molukse jeugd hier zich in verdiept. En ja, dat dat wel heel belangrijk is. Ik heb ook veel op school veel verslagen en spreekbeurten. En ja, dat soort dingetjes over de Molukse geschiedenis en de Molukse cultuur overbrengen ook aan niet-Molukse kinderen van mijn leeftijd. Nou, ik heb gedacht dat het niet alleen maar voor Molukkers bestemd is. En dat we dan elkaar kunnen begrijpen waar de verschillen zijn en waar de overeenkomsten zijn. De tentoonstelling is gratis te bezoeken en 4 weken te zien op het Stadhuisplein in Vlissingen. Een gouden kalf voor kostuumontwerper Margriet Procé voor de Slag om de Schelde. Het is een van de 5 hoofdprijzen die de film gisteren won op het Nederlands Filmfestival in Utrecht. Behalve voor kostuumdesign kreeg het oorlogsdrama ook kalveren voor beste camera, beste montage, sounddesign en production design. De Middelburgse filmmaker Gijs Haak greep met 13 dagen naast de hoofdprijs voor beste korte documentaire. Een ongekend spannend slot vanmiddag van de 18e Zeeuwse kustmarathon. Kijk, Tim versnelt. Ja. Na 42 kilometer moet er gesprint worden in de Langstraat in Zoutelanden. Tussen Tim Pleiten uit Vlissingen en Christian van Beuzegem uit Barendrecht. Nooit was de finish van de kustmarathon zo close. Pleiten won uiteindelijk, volgde zichzelf op en pakte zijn 3e kustmarathonzege.
Van Beuzegem werd tweede en Erwin Adan uit Vlissingen derde. Tim Pleijten is één van de 3 atleten die de kustmarathon 3 keer heeft gewonnen. Naast Jan van der Marel en Sebastian Sletterer. Ik kan helemaal niet sprinten, joh. En volgens mij heeft hij op voetbal gezeten, dus die kunnen vaak wel sprinten. Maar ik denk, ja, gewoon alles geven. Het is gelukt. Om 12 uur waren de 2000 atleten vertrokken uit Burg voor de marathon. Vorig jaar kon het evenement niet doorgaan vanwege corona. Dit jaar was dat met een aantal maatregelen wel mogelijk. Vooraan in de wedstrijd dunde de kopgroep steeds verder uit onder de lastige, natte omstandigheden. Op het strand waren ze vooraan nog met 7, tot Van Beuzegem en Pleijten samen overbleven bij Westkapelle. Bij de vrouwen domineerde Samantha Luitwieler uit Vlissingen de marathon en ging onbedreigd af op haar tweede zege. Ze kreeg met Annemiek van Kooten uit Schuddebeurs en Monica Sanders uit Vlissingen 2 Zeeuwen naast zich op het podium. Luitwieler won 2 jaar geleden voor het eerst. En zometeen na Zeeland Nu kunt u kijken naar een lange samenvatting van de wedstrijd. Het eindigde vandaag opnieuw met regen en wind, maar eerst was het heel redelijk weer met een zwakke tot matige zuidenwind en af en toe een flets zonnetje vanochtend. Maar de wind nam toe en werd toch tamelijk hinderlijk bij middagtemperaturen van 14 tot 16 graden. Vanavond is er windkracht 5 tot 7 uit het zuiden en er komt ook geruime tijd regen bij. Vannacht blijft het front boven ons, vaak valt er dan wat lichte regen en de wind neemt in de loop van de nacht ook wat af. Morgen zal dit hardnekkige front een beetje activeren en het blijft tot in de middag in de buurt. Er valt morgenochtend geregeld wat regen of motregen, maar de wind is dan maar matig uit het westen. In de middag kunnen er nog enkele buien vallen, maar in de loop van de middag komen er uit het westen ook een paar opklaringen bij. Het wordt 14 à 15 graden en in de middag staat er weer windkracht 4 tot 5 uit het zuidwesten. Kort nog volgende week, maandag is het overwegend droog met af en toe wat zon en een matige tot vrij krachtige zuidenwind. Dinsdag komt er weer een front met regen en meer wind, maar vanaf woensdag wordt het wat stabieler en overwegend droog weer. En tot zover. Straks ben ik uiteraard nog bij je terug met Zeeland de Week, dus graag tot zo.